Spos Met Duf. Vandaag heb ik een raadsel voor die. Een blinde man heeft 2 rode pijlen en 2 blauwe pijlen. Hij zal van jeder eind eine aannemen. Hij heeft aber kaum wer am halten kan. Wo deed hij dat hij van jeder eind eine wat kan reich aannemen. Hier dan de eerste geste. Duf heeft gehoord dat Maxo-arbeider heeft zich proeft het leven te nemen. Hij had zich den strandkram met een boek gebouwd en ze staat gehangen. Rammer den Holz, dort bei dem te zijn. Duf is ook al niet meer ganz jong en hij heeft ook weiter in zijn een bein. Über dem wordt het zo schlimm, dat hij telt, hij moet einmal naar den dokter fahren. Nu dem een paar films gemerkt zijn en de dokter alles zei in je zin heeft de dokter dat Spiel klar, wat de aardig is. Du hast bloß einfach al met dat alle te doen. Dat wegen die alle met alle was. Na ja, mein Duf, als dat andere Bein aber nicht kriegst ze uit, en doet dat doch nicht weh. Duf gleicht het immer wahrer, wat dat Sommer is. Dan is het so fein warm. Am Freitag bloß dat het dan nicht schneet. Wenn dan wordt hij maten in die hat, noch een wenig onhan. Wenn die diese Geschichte interessiert hat, dann don't nicht vergessen zu subscriben und drück auf diesen nächsten kleinen Video ab, um noch eine Geschichte zu hören.